Ik heb volgens mij het ontbrekende item van de kinderkamer gevonden. Het is dus een vloerkleed van Love by Lily. Echt een super schattig merk. Dit is zo cute. Ik wil nu zien hoe het eruit ziet op de grond. Oh my god. Zo cute en mooi. Overview van de kamer. Je kunt de code BODIEN10 gebruiken voor 10% korting. En ze hebben nog echt veel meer ander soort kleden en ook andere producten. Dus leef je uit. En ik ben in ieder geval heel erg blij mee. Ik weet in ieder geval zeker dat deze kleine meid en haar grote broer er heel erg van gaan genieten en samen gaan spelen.